Voor de ontwikkeling van inheemse gemeenschappen is er meer geld nodig op de begroting van het directoraat Duurzame Ontwikkeling Inheemse dat onder het ministerie van Regionale Ontwikkeling en Sport valt. Dit zei NDP-parlementariër Claudie Sabayo gisteren in het parlement tijdens de begrotingsbehandeling. Inheemsen hebben veel werk verzet, vooral als het aankomt op het grondrechtenvraagstuk. Dus ik vraag dat het begrootbedrag wordt opgeschroefd naar 1 miljoen voor duurzame ontwikkeling inheemse. Zodat ze meer ruimte hebben en meer kansen hebben om hun mensen te bereiken met de programma's die ze willen gaan uitwerken, voorzitter. Sabayo geeft verder aan dat voor documentatie en projectontwikkeling voor Afro-Surinamers in het binnenland er 1 miljoen SAD is opgebracht op de begroting van het ministerie van ROS, terwijl de inheemsen het moeten doen met 200.000 SAD. Voorzitter, dat is allang niet genoeg, voorzitter. Kijkt u maar naar het verschil. Dus ik pleit hier vandaag dat de inheemse een waardige behandeling krijgen, zelfs ook wanneer de begrotingen worden opgemaakt, dat ze ook krijgen waar ze recht op hebben. Ook zij moeten onderzoeken doen, ook zij moeten documentaties doen en projecten gaan ontwikkelen onder de inheemse, voorzitter. En dat kan je niet doen met 200.000 SRD. Dus ik vraag dat ook het bedrag wordt opgeschroefd naar 1 miljoen SRD. Het lid Sabayo benadrukte dat inheemse ook een waardige behandeling moeten krijgen wanneer de staatsbegroting wordt opgemaakt.